Iedereen is uniek en heeft zijn eigen verhaal dat hen gevormd heeft tot wie ze zijn. Wat maakt jou speciaal? Waar begon jouw reis? Of je nu een verhaal wilt delen, een ervaring wilt uitwisselen of simpelweg een wijze raad wil vertellen. Er is één persoon die je altijd zal bijstaan, zonder oordeel. Oma. Bij Granny op de bank kun je alles bespreken. Het maakt niet uit waar je vandaan komt. Het ligt eraan wat je ermee doet. Dit is de eerste podcast van Call Granny, Diane Verweijen. En ik dacht, hoe leuk is het niet om mijzelf door iemand anders te laten interviewen. Welkom terug op mijn kanaal. Ik moet nog even wennen, maar het komt vanzelf. Want waarom ben ik dit kanaal begonnen? Is omdat ik gewoon dingen wil doen die ik leuk vind. Mensen in het licht zetten die ik interessant vind. Mensen uit het donker halen en een plek geven in het licht. Dat is wat ik leuk vind. En dit is pas het begin. En ik ben blij. Ik ben blij met de verandering. En ik dacht, hoe leuk is het niet met de eerste podcast om mijzelf te laten interviewen? Nou, ik heb tegen iemand gezegd die al heel lang bij me werkt, maar niet op beeld wil. Ga daar maar in die hoek zitten en ga maar alles vragen wat je van me wil weten. Dus je kunt beginnen. Nou, mijn eerste vraag is, waar is jouw zaadje geplant? Waar kom je vandaan? Mijn zaadje is geplant, letterlijk, onder de brug in de Heemraadsingel, op de Heemraadsingel in het Oude Westen. Daar hebben mijn vader en moeder een vrijpartij gehad en daar ben ik uit voortgekomen. En mijn jeugd heb ik gewoond in het oude Noorden en later in het westen van Rotterdam. Dus ik ben eigenlijk, zoals je kunt horen, een echte Rotterdammer. Verwekt, geboren en getogen. Verwekt, geboren en getogen. En ook eigenlijk mijn hele carrière gewerkt. Ja. En hoe was je vroeger als kind? Hoe ben je opgegroeid? Ja, ik was er een. Ik was een kind met een wil. Ik wist precies wat ik wilde. Hoe ik daarbij gekomen ben, weet ik ook niet. Maar ik kan me nog heel goed herinneren, ik was 7 jaar en ik ging gewoon naar klassiek ballet. Nou, ik kom uit een milieu waar klassiek ballet een no-go was, niet bestond en nooit naar klassieke muziek geluisterd werd. Dus waar ik dat vandaan heb gehaald, ik denk achteraf inspiratie of motivatie, of ik moet het ergens een keer gehoord of gezien hebben. Maar ik weet nog, als kind liep ik de walspas, dat is 1, 2, 3, 1, 2, 3. Zo liep ik door de woonkamer. Ik liep niet gewoon, ik liep als wal in de walspas door de woonkamer. Dus ja, daar is mijn passie voor esthetiek, schoonheid, muziek, maar ook denk ik achteraf emotie begonnen. Ja, en werd dat gestimuleerd vanuit je omgeving waarin je bent opgegroeid? Nee. Ik was echt een hele vreemde uit. Mijn hele vreemde eend. Ik kom uit het milieu van de straat. Nou, op de straat wordt gevochten, wordt drugs gebruikt. Gaan mensen in de gevangenis en uit de gevangenis, dat noem je binnen zitten en buiten zitten. Veel huiselijk geweld, mentaal geweld. En ik weet heel goed dat ik heel jong was dat ik dacht, oké, dit ga ik niet doen. En achteraf heb ik me ook gerealiseerd als jong klein meisje dat kiezen verliezen is. Op het moment dat je kiest, ik zie me nog uit dat milieu weglopen en dan laat je gewoon iedereen achter. Het is eigenlijk een hele eenzame positie geweest. En hoe oud was je toen je die keuze maakte? 7. 7 jaar. En toen heb je de keuze gemaakt om je familie... Toen had ik weer de zoveelste stiefvader. En werd mijn moeder weer geslagen. Toen dacht ik ook, ik laat me nooit slaan door een man. En werd weer geslagen en er werd weer gegild en gegooid en moesten weer vluchten. Toen dacht ik ga dat nooit doen. Wat ik moest doen wist ik niet, maar ik dacht ik ga dat nooit doen. En waar ben je toen naartoe gegaan toen je die keuze hebt gemaakt? Nou, toen moesten we naar het Blijf van mijn Lijfhuis. Toen ben ik nog lang, best wel jaren bij mijn moeder blijven wonen. Met allemaal verschillende stiefvaders. Ik ging ook heel vaak naar mijn oma toe. Want ik was natuurlijk, ik ging naar ballet. En dan moet je balletschoenen hebben, een balletpakje, een balletmaillot. Die moet roze zijn, roze schoenen, zwart pakje, dat is zo. Dat was toen nog bij de SKVR, die bestaat nog. En dus mijn opa en oma zorgden daarvoor.
En op een gegeven moment kon het gewoon niet verder. En toen ben ik eerst bij mijn oma en opa gaan wonen. En toen in een pleeggezin. Want toen kwam ik op de MAVO voor ballet en muziek. En toen zei de heer Tjong Appejang, dat was de directeur en hij was pianist. Dus dan kwam hij in zijn kamer en dan was hij eerst aan het spelen. En dan stond je bij de deuropening. En op het moment dat hij klaar was met spelen, dan kon je gaan zitten. En toen zei hij tegen mij, je bent talentvol, maar je moet binnen 3 maanden zorg ervoor dat je binnen 3 maanden ABN spreekt. Want ik was gewend te vloeken. Dat was mij normaal. Dus toen adviseerde hij me in een pleeggezin te gaan wonen, totdat ik het verschil wist tussen ABN en straattaal. Oh, daarom heb je nu deze dagen zo'n afkeer tegen straten. Klopt. Klopt. Oké. Klopt. Want dat is, straattaal is een negatief anker. Want kijk, het is natuurlijk, als jij als meisje van 12, 13 bij zo'n directeur komt en dan krijg je eerst een compliment, je bent talentvol. En dan krijg je wel de klap van de afwijzing, je bent niet goed genoeg. Dus als jij dat niet verandert, dan moet je van school af. En school was mijn leven. Ik heb ook nooit 1 dag gespijbeld. Of 1 uur te laat op school gekomen of zo. Dat was wel mijn leven. Want daarbuiten had ik geen leven. Dat was ook mijn houvast. Dus ik deed alles om de beste te zijn in de klas. De beste van de school. Altijd op tijd. Nooit spijbelen. Ging naar het pleeggezin. Waar later incest plaatsvond. Niet met mij, maar wel plaatsvond. Dus het was heel veel onveiligheid in mijn leven. Dus daarom heb ik hard geknokt om die veiligheid te creëren. En te beginnen natuurlijk bij je moeder. Dat is de eerste relatie die je eigenlijk aangaat. Dat is de meest veilige die je moet aangaan. Met je ouders sowieso, maar de eerste is met je moeder. Hoe was de relatie met je moeder? Ja, nu zou ik kunnen zeggen goed, omdat ik haar begrijp. Maar toen was het vreselijk, want mijn moeder had 5 verschillende kinderen van 4 verschillende mannen. En mijn moeder was afhankelijk van de aandacht van een man. Dus op het moment dat zij gezien werd door een man, was het oké. En mijn moeder werkte achter de bar, dus dat is een nachtberoep. Dus ja, die was er niet. Dan was er altijd die dronken stiefvader die er wel was. En mijn moeder kon het niet opbrengen om moeder te zijn. Mijn moeder wilde gewoon een soort Peter Pan blijven haar hele leven. En dat is ze ook gebleven. Ze is nooit volwassen geworden. En je geeft aan dat je haar nu wel begrijpt. Wat maakt het dat je haar nu wel begrijpt? Ja, door de nodige therapieën natuurlijk. En kijk, mijn opa was Joods. Dus die is opgepakt, in het kamp gezet. Na de oorlog vrijgekomen. Hij heeft 3 jaar in het kamp gezeten. Daar is hij mishandeld, slecht gegeten. Hij kwam met difterie het kamp uit. Dus dat is een darmziekte met bloed. Nou, mijn oma was een hele gedisciplineerde vrouw. Dus op het moment dat jij om 4 uur kwam, kreeg je thee, maar geen koffie. Want er werd 's morgens koffie gedronken en 's avonds koffie gedronken. En mijn moeder wilde gewoon leven. Die had een soort levenslust van mijn opa. Want mijn opa was eigenlijk levenslustig geweest. Maar door zijn boosheid, zijn woede van de oorlog, ja, dat zat hem heel erg in de weg. Dus aan de ene kant hield hij van het leven, een borreltje en het café en theater en muziek en cultuur en kunst. Ik denk dat hij de hele bibliotheek gelezen heeft. Maar mijn moeder wilde gewoon alleen maar lol. Die wilde geen serieusheid, die wilde geen discipline, die wilde gewoon niks. Die wilde gewoon vrouw zijn, gezien worden door mannen, met een Brigitte Bardot haar lopen, dat geblondeerde en zo'n petticoat. En dan vond iedereen haar mooi en daar dreef zij op. En is dat gedeelte van jouw moeder de reden geweest dat jij het anders hebt aangepakt? Ja. Als ik niet zo boos geweest was op mijn moeder, had ik niet de vrouw geworden die ik nu ben. En laat ik zeggen, ik ben nu niet meer boos op mijn moeder. Als je haar geschiedenis bekijkt, dan begrijp je haar gedrag. Maar ja, ik ben wel heel lang boos geweest. En heel lang dat ik in mijn mannelijke energie gezeten heb om te vechten. Want ik moest overleven en ik zou nooit zo'n moeder worden als dat ik geweest of ik gehad heb. En
Ik zal zo financieel onafhankelijk worden en elke dag mijn uiterste best doen. Want ik was natuurlijk ook bang, zoals mijn vader, om op de straat te belanden. Daar was ik heel bang voor. Want als ik een zwerver zie nog, dan draait mijn maag om. Ik was bang. Ik was bang om zo te eindigen. En pas na mijn 40ste, hoe labiel het ook klinkt, voelde ik me niet meer dom. En dacht ik, oké, nu weet ik wel zeker dat ik niet op de straat beland. Maar daar moest ik wel 40 voor worden. Ja. En je hebt natuurlijk de afgelopen jaren een goede carrière opgebouwd. En het is eigenlijk pas sinds een jaartje dat je dieper aan het gaan bent in jezelf. Ja. Dat je ook aan het kijken bent, waar komt mijn boosheid vandaan? Waar komen bepaalde eigenschappen vandaan? Ja. En dat je ook je ouders bent leren begrijpen. En dat is, als ik het goed begrijp, ook een van de redenen dat je Call Granny hebt opgezet. Omdat jij hebt een verhaal en je weet dat iedereen een verhaal heeft. Zo heb je hele mooie mensen leren kennen tijdens mediation. En eigenlijk heeft iedere persoonlijkheid een geschiedenis. En jij wil graag de geschiedenis achterhalen om zo, net als jij, een persoon de kans te geven zichzelf echt te ontmoeten achter de blokkades. Kijk, ik heb echt de laatste, laten we zeggen, 1,5, 2 jaar niet, maar die 10 jaar daarvoor zeker, geleefd in een soort betonblok. Wat ik moest overleven. Ik moest gaan. Ik kon niet voelen. Want als ik voelen had toegelaten, dan had ik gebroken. En dat is ook... Ik heb een heel groot bedrijf gehad. Dat was werken, slapen, werken, slapen. En dan raak je in een van de geblokkeerde modus. En buiten dat weet je niet meer wie je zelf bent. En dan raak je jezelf kwijt. En er is nog wel ergens intuïtie. Maar je luistert daar niet meer naar, want je wordt geleefd. En je bent ook te moe om moe te zijn. Dus je kan niet moe zijn. Dus je pakt constant een hogere energie, waardoor je niet verbonden bent met de aarde of met jezelf of met je vrouwelijkheid. Als ik nu terugkijk, dan ik lijk wel een soort blockhead. Zo van betonblok. Het heeft één heel groot voordeel. Dat je in de mannelijke zakenwereld keihard kan blijven staan. Het heeft net zo'n groot nadeel. Want je verliest al je vrouwelijke emotie. En het afbrokkelen, dat heb ik door middel van therapie gedaan. Ayahuasca gedaan. Ik heb een retret gedaan bij dokter Juriaan. En dat is eigenlijk, heeft hij de doorslag gegeven met één simpele vraag. Hij vroeg aan mij, wat is de prijs die je moet betalen als je niet je privékliniek loslaat? Mijn antwoord was, dan ga ik dood. Zowel emotioneel en misschien ook wel fysiek. Want wat ik eigenlijk wil is, de mensen een plek geven in het licht via dit kanaal. Alle mensen die je tegenkomt, ook op het gebied van plastische chirurgie of overgewicht, we hebben allemaal ons verhaal. En we hebben allemaal raakvlakken in dat verhaal. En op het moment dat jij je verhaal deelt, is het wel helend. Het is gewoon heel mooi om mensen te ontmoeten, waarbij je de raakvlakken kan begroeten en waarmee je mensen tools mee kan geven. En soms is het alleen al helend voor mensen wanneer je ze een plek geeft en naar ze luistert. En in mijn afgelopen 35 jaar dat ik dat vak beoefend heb, heb ik geweldige mensen ontmoet. Geweldige mensen. En het is ook gewoon zonde om niet te luisteren naar mijn creatieve pad, naar mijn creatieve zijn. En dat moet ik wel constant tegen mezelf blijven zeggen van, ik gun mezelf dat. Ja, ik kan me voorstellen als je jarenlang gewend bent zo te leven, dat het lastig is om die ommekeer te maken. En je bent teruggegaan naar je geschiedenis, teruggegaan naar je ouders. Je hebt aangegeven dat je je moeder nu begrijpt. Ja. En hoe zit het met je vader? Je vader die was alcoholist, gestorven op straat. Ja, het vreemde is, vind ik best wel vreemd. Mijn vader is, ik heb natuurlijk de nodige therapieën gehad. En één therapeut zei van, ik dacht dat ik de laatste 10 jaar in mijn huwelijk was gestorven, emotioneel. Dat niet dat ik ik heb 17 jaar een fantastisch huwelijk gehad en 10 jaar waren gewoon slecht.
voor ons beiden. Het is geen slechte man. Het was gewoon een slechte situatie met negatieve dingen. En ik dacht eigenlijk dat ik in die laatste 10 jaar gestorven was. Tot een therapeut tegen mij zei, volgens mij ben jij veel eerder gestorven. En toen ben ik op zoek gegaan naar kinderfoto's op haar advies. Toen heb ik 2 foto's gevonden, die staan ook op mijn blog. En dan zie je een meisje, een heel ondeugend meisje. En een paar maanden later zie je dat ondeugende meisje toevallig, of misschien ook niet met dezelfde kleding, heel boos. Nou, natuurlijk wat research gedaan. In die periode heeft mijn vader mij verlaten. Hij heeft mijn broertje verlaten, mijn moeder verlaten. En hij heeft mij verlaten. En als je vraagt aan mij van, ben je een moedersdochter of een vadersdochter? Ik ben een vadersdochter. En mijn vader heeft me verlaten. En hij moest gaan. En ik heb altijd begrepen waarom hij moest gaan. En ik heb ook begrepen waarom hij vrouwen haatte. Want hij is in de steek gelaten door zijn moeder toen hij 14 was. En ik denk dat als jij in de steek gelaten wordt door de belangrijkste persoon in jouw leven, ze kijkt nooit meer naar jou om. En je bent gevoelig om je pijn te verdoven door alcohol of drugs of wat dan ook. Ja, ik begrijp dat je dan op straat belandt. Ik begrijp dat je pogingen doet om het te helen. Maar soms is die pijn gewoon niet te verdragen en is het gedrag verdoven. En ik denk achteraf, ik ben niet aan de drugs geweest, niet aan de alcohol. Maar als ik heel eerlijk ben, denk ik mijn sporten ook een vorm is van verdoven. Hoe harder ik schop, hoe langer ik plank, hoe lekkerder ik die endorfine in mijn systeem krijg. Dus ja, eigenlijk meer door ayahuasca. Ik zeg altijd, 1 plantenceremonie is 7 jaar therapie. Dus dat heeft mij wel echt bevrijd. Dat heeft me echt bevrijd van zoveel blokkades, letterlijk en figuurlijk. Ja. En hoe vaak hebben we dat nu gedaan, ayahuasca? 2 keer. 2 keer. 14 april ga ik weer. En ik ga niet in op de privé details, want zo'n ervaring lijkt me heel persoonlijk. Maar wat heeft het voor jou tot nu toe gedaan in de heling met jezelf, in de relatie tot jezelf? Heel veel. Ik ben er naartoe geweest op advies van een vriendin. Mijn vriendin zei tegen mij, Diana, ik zag prachtige kleuren. Heel veel muziek en het was een geweldige ervaring. Ik voelde me zo heerlijk. Ik dacht, oké, nou, Desiree gaat, ik ga ook. Ik lag daar. Eerste shot gebeurde niks. Tweede shot gebeurde ook niks. Derde shot. Ik zag alleen maar donkere wolken. Ongelooflijk ziek was ik. Daar was ik ziek, daar was ik ziek, daar was ik ziek. Maar na ongeveer 5-6 uur ziek, dan kom je weer tot jezelf. En het heeft me heel veel opgeleverd. En vooral, ik ging omdat ik mijn lichaam voelde zich nog getrouwd en eigenlijk geblokkeerd. En na 1 sessie, na 1 plantenceremonie was het voorbij. Was het gewoon voorbij. Ik voelde me luchtiger, lichter, blijer, vrijer. En bij de tweede eigenlijk idem dito kwam ik met een vraag. Maar die werd natuurlijk niet beantwoord. Zag ik ook weer allemaal zware dingen die ik in mijn leven heb moeten dragen. Die ik aan blokkade heb gegeven. Stuk heb gegeven in mijn systeem. Wat allemaal blokkades zijn. En eigenlijk, ja, in die sessie heb ik ongelooflijk gehuild. Ik denk dat ik in mijn leven niet zo hard gehuild heb als daar. Maar het heeft me ook heel veel weer gebracht qua opluchting, vrijheid. Ik kan gewoon blij zijn. Gewoon luchtig zijn. En ook veel meer verbonden zijn met mijn intuïtie. Want als ik nu mensen in mijn omgeving heb die niet oké voelen, ja, ik kan daar niet mee werken, want ik word echt ziek. En 10 jaar geleden had ik gewoon gedacht, Diana, stel je niet aan. Ja, moet daar gewoon mee kunnen werken. En nu denk ik, nee, ik moet helemaal niks. Ik wil gewoon gelukkig zijn, blij zijn, leuke dingen doen en mijn intuïtie volgen. En ik zie wel wat er van komt. Maar dat is rijkdom. Ja, dat is echt rijkdom. Ik ontmoet ook allemaal grappige mensen. Of interessante mensen. Of mensen met een hele pijnlijke geschiedenis. Maar toch op het moment dat je het deelt, dan hield het.
Ja, wat je uitstraalt trek je aan. En je zit Ja. natuurlijk zelf in je helingsproces. Dus je trekt denk ik ook wel mensen aan die ook in dat proces zitten. Of daar wat sturing of handvaten bij kunnen gebruiken. En daarvoor is Call Granny natuurlijk ontstaan. Ja, Cool Granny is echt mijn plezier. Cool Granny is echt mijn emotie, mijn creativiteit. Voor mijn gevoel, en ik ben niet helderziend, Cool Granny is het begin van mijn verandering. Ik ben een paar jaar geleden bij Oprah geweest en die zei, als je vastloopt in het leven moet je van koers veranderen. Nou, dan ga je naar Denver was dat. Oké, ik naar Denver, ik zo'n sessie en zo, en naar koers veranderen. Nou, dan kom je dan rij je, dan vlieg je weer terug naar huis. Toen wij landen brak corona uit. En dat is me wel altijd bij gebleven van, als je vastloopt in het leven moet je van koers veranderen. Dat is makkelijk gezegd. Maar om een hele transformatie aan te gaan, of een hele transitie aan te gaan, of een hele verandering aan te gaan, dat doe je niet met je hoofd. Dat begint bij je hart. En dat pad moet je dan gaan volgen. Of dat pad probeer je dan te gaan volgen. En als je het pad van je hart volgt, dan krijg je een betere relatie met jezelf. En dan komen er allemaal hele leuke mensen op je pad. En leuke ideeën. En dan kun je heel veel dingen loslaten en andere dingen omarmen. En dat is echt waar. En die woorden van, ja, dan moet je van koers veranderen, dat klopt wel. Maar nu kan ik ook mensen helpen van koers te veranderen. Omdat ik zelf weet hoe ongelooflijk moeilijk het is als je daadwerkelijk van koers wil veranderen. Het is niet zo makkelijk als dat even gezegd wordt. Daar is heel veel werk voor nodig. Ja, door een heftige pijn heen neem ik aan. Vreselijk was het. Ja. Vreselijk. Ja. Ik heb ook echt mijn eerste ayahuasca-sessie. Was niet te doen dit. Niet te doen dit. En dan kwam weer een stuk gal uit. En niet te doen dit. Niet te doen dit. Dat heb ik denk ik 6, 7 uur achter elkaar geroepen. Zo ziek was ik. Maar toen ik me weer oké voelde, krijg je wat fruit. Ja, ik voelde me echt opgelucht. Ja, ik weet nog dat je kwam, je voelde je veel lichter. Dat ook veel lichter uit. Ja. En ik gebruik nooit drugs, maar ik verheug me op 14. Het is een helende plant. Helende plant. Het is een helende plant. En als je nu terugkijkt op je leven tot nu toe, is er iets dat je anders had willen doen? Ja. Wil je vertellen wat je anders had willen doen? Dan had ik eerder deze koers willen oppakken. Ja, want nu, mensen vragen ook heel vaak van, gaat daten of date je al of zo, denk ik. Nee, ik leef gewoon nu met mezelf. Het is oké zo. De relatie met mezelf stel ik nu voor de relatie met iemand anders. En vanuit de relatie met mezelf ontmoet ik hele leuke mensen. En misschien ontmoet ik ooit nog een man die op zijn knieën gaat en alles niet. Ja. Maar denk je zegt dat je dit eerder had willen doen. Ja. Denk je dat je het ook eerder had gekund? Nee. Dat je eerder de kennis had gehad om het nu op deze manier zo mooi te hebben gedaan? Nee, maar ik voel nog wel hoeveel pijn die laatste 10 jaar hebben gedaan. En daar ben ik ook niet bang voor. Maar nu ik me zoveel beter voel. Kijk, en toen ik heel erg geblokkeerd was, werkte ik ook met hele andere mensen, waar ik me eigenlijk niet fijn bij voelde. En nu stroomt mijn energie en voelt werken niet als werken aan. Werk ik gewoon met prettige mensen, die respectvol met elkaar omgaan, die elkaar aanvullen. Ja, dat is het. Maar dat is een rijkdom. Ja, want ik ben niet het type die thuis gaat zitten en niks gaat doen en zo. En het is gewoon fijn om mensen om je heen te hebben die non-verbale communicatie en elkaar dan verstaan. En daar kan gewoon zoveel uit groeien. En daar is ook Cool Granny uit gegroeid. Want Cool Granny is zomaar in mijn hoofd opgekomen. En ja, podcasten vind ik altijd al leuk. En YouTube vind ik ook leuk. En kijk, de autonomie binnen Cool Granny vind ik heel erg belangrijk. Is dat
Het gaat om het verhaal van de persoon die zijn of haar verhaal kwijt wil. Maar het gaat niet om wat de buitenwereld van iemand wil horen. Dat interesseert me helemaal niet. En het is zo'n luxe gevoel dat je echt iemand in het licht kan zetten en zijn of haar verhaal kunnen doen, zonder dat je dat wil sturen wat de buitenwereld wil horen. En dat vind ik een heerlijke autonome gevoel. Ja. Ja. Gewoon lekker je authentieke zelf zijn en jezelf ontdekken. Ja. Ja. En gewoon samen met een aantal mensen, een klein groepje mensen op reis gaan. Ja, en als je reist, ontmoet je weer andere mensen en ontmoet je weer andere dingen en gaan er weer andere dingen gebeuren. Daar geloof ik gewoon in. Quo Granny staat aan het begin van een hele energetische bal. Mooi. Ja. Heel mooi gezegd. En hoe is de relatie nu met jezelf? Vele malen beter dan de afgelopen 10 jaar. Ik kan nu soms nee zeggen tegen de ander. En dat is natuurlijk een ja voor mezelf. Nou, de retret bij Juriaan heeft wel de laatste zet gegeven. Want ik vraag me toch nog steeds af bij wat ik doe van, wat is de prijs die ik ervoor betaal? En dan leer je toch constant reflecteren. En ja, ik leef veel beter met mezelf. Veel beter. Kijk, het leven is natuurlijk gaande. Het leven beweegt, je ontmoet mensen. En op dit moment, als ik twijfel aan iets, of ik het wel wil doen of niet wil doen. Gisteren kwam ik bijvoorbeeld op een zakelijk best wel ingewikkelde beslissing. En een financiële ingewikkelde beslissing. Ik denk, oké, als ik A doe of B doe. Als ik A doe, wat is de prijs die ik ervoor moet betalen? Voor mij als mens. Hè? Ik heb het niet over financieel. Ik kan A doen en ik kan B doen. Als ik B doe, dan betaal ik een hoge prijs voor mezelf, omdat ik heel graag A wil doen. Dus kies ik er nu voor om A te doen, omdat ik mezelf afvraag, wat is de prijs die ik ervoor moet betalen als ik het niet zou doen? En als die prijs hoog is, dan doe ik het niet. Daarmee bedoel je dat je jezelf daarmee zou verliezen? Of Ja, dan zou ik mezelf weer verliezen. Dan zou ik niet luisteren naar mijn intuïtie. Dan zou ik niet bewust zijn van de persoon die ik nu ben, die hier zit. Want in deze wereld, gaat het snel. De wereld is snel. De wereld is oppervlakkig. De wereld is niet verbonden. De wereld is bang om te voelen. Mensen raken ook de verbinding met zichzelf kwijt. Ik merk dat bij de mensen die ik coach. Die zijn dat ook even kwijt. Ook al hebben mensen soms een hele goede job en een auto en een huis en weet ik wat ze allemaal hebben. Maar soms hebben ze net zichzelf niet. Die verbinding niet. Van wie ben ik? Waar word ik nou gelukkig van? Is dat nou wat ik wil? Of doe ik dat nou omdat het van mij verwacht wordt? Wat heeft jou tot dat keerpunt gebracht? Dat je het zo bent gaan bekijken? Ja, het maakt me... Nou, ook wel andere mensen. Mensen zeiden tegen mij, wat zie je er anders uit? Ik dacht, oké. Mensen die naar me toe komen. Mensen die vroeger nooit wat tegen mij zouden zeggen of zo. Ja, ik vind foto's maken. Ik hou sowieso van fotograferen. Maar als ik nu kijk naar mijn foto's. En ik kijk bijvoorbeeld naar mijn foto's van zeg 5 jaar geleden. Poeh. Ik was echt ongelukkig. En ik ben nog wel eens verdrietig. Maar ik ben niet ongelukkig. Ik ben wel eens verdrietig, maar ik ben niet geblokkeerd. Ik ben wel eens onzeker, maar dan deel ik mijn onzekerheid. En omdat ik nu mensen om me heen heb, waarmee ik mijn onzekerheid kan delen, dan heb je het alweer. Is het hele leven een stuk gemakkelijker. Dus op het moment dat wij als vrouw naar onze intuïtie luisteren en de weg naar binnen blijven bewandelen, ja, komen we er rijker en sterker uit. Zeker. En zijn er nog
gebieden in je leven waarin je zou willen groeien? Ja, ik hoop dat ik heel mijn leven kan blijven groeien. Toen was er een therapeut 2 weken geleden. Toen zei ze, Diana, stop toch. Je weet het allemaal, ga mensen helpen. Toen dacht ik, nou, ik vind dat wel een compliment, maar ik ben niet van plan om te blijven stoppen. Ik ben van plan om te blijven leren van de mensen die ik ontmoet. En dat kan alleen als je die mensen werkelijk begroet. Als je ziet wie die mensen zijn, als je ziet welk pad ze hebben bewandeld, of dat nou goed of fout is geweest, daar gaat het niet om. Want ook een pad minder goed bewandelen, daar kun je heel veel van leren. Zeker. Soms is dat verkeerde pad, het juiste pad, naar het juiste pad. Ja, maar ik denk altijd dat het verkeerde pad is gewoon ook het juiste pad. Ja. Want op het moment dat jij denkt dat is het verkeerde pad, dan ben je al op het juiste pad. Dan kun je terugkijken en zien wat je eigenlijk niet had moeten doen. Of wat je gedaan hebt, waardoor je nu bent waar je nu bent. En dat zijn allemaal hele mooie processen. Ja, en daar wil ik gewoon... als je van de straat komt en nu hier zit, dan heb je een pad bewandeld. En dat pad is een pad met punten van ervaringen en delen en helen. Nou, dat wil ik heel graag met mensen delen. Dus ik hoop echt dat heel veel mensen zich opgeven voor de podcast en het YouTube-kanaal. Dat hoop ik echt. En ik zal mensen altijd in het licht zetten en altijd in het zonnetje zetten. En er komen mensen die jaren in de gevangenis hebben gezeten, net buiten zijn. Maar ook die gaan in het licht. Ja, ik hoor aan je dat je veel voor anderen klaar staat. Sta je net zoveel voor jezelf klaar als dat je voor anderen doet? Tegenwoordig wel. Tegenwoordig denk ik, oké, ik ga dat eerst voor die en die doen. En dan is het Diana-tijd. Ja. En wat geeft je de motivatie om er voor jezelf te zijn, iedere dag weer? Ik hou gewoon van mezelf. Goed zo. Dat is wat ik hou van mezelf. Ik hou van mezelf. Ik ben God dankbaar, dat meen ik echt elke dag, om de mentale conditie die ik heb en de fysieke conditie die ik heb. En dat zou ik ook met andere mensen willen delen. Want ja, ik word 30, maar hoop ik 62. En tot nu toe, ben ik heel gezond. Daar ben ik wel echt elke dag bewust dankbaar voor. Ik eet ook gezond, ik sport, maar dan nog buig ik daar echt voor. Ik hoop echt dat ik oud mag worden en heel veel kleinkinderen. Mag kroelen en begroeten en meespelen. En dat ik veel voor mensen ook kan betekenen. Dat hoop ik echt. Mooi. Ja, een ander in het licht zetten is ook jezelf in het licht zetten natuurlijk. Ja. Nou, we hebben nu een beetje in een notendop je leven doorgenomen. Ja. De laatste vraag is, op welke vlakken in je leven speelt de invloed van de relatie met jouw ouders nu nog een rol? Dus als we het hele proces doorgaan, je jeugd, het milieu waar je vandaan komt, maar het punt eigenlijk. Ik had laatst iets gepost over mijn vader op mijn Instagram. Binnenkort komt iets over mijn moeder. En dat over mijn vader, dat werd heel verschillend ontvangen. Een deel mensen zeiden van wat prachtig, ik kan me daarin vinden. Dat raakt me, want ik heb soortgelijk iets meegemaakt. Of ik heb een moeilijke relatie met mijn vader. En dat merkte ik met de meldingen van de coaching. En andere mensen zeggen van, waarom moet je dat delen? Dat ik wil het graag delen. Om mensen te laten zien dat achter dit pak van de Zara bijvoorbeeld, daar zit ook een verhaal achter. En op het moment dat ik mijn verhaal kan delen met andere mensen, is het ook toegankelijker voor andere mensen. Want soms vinden mensen mij succesvol en dat slaat helemaal nergens op. Want wat is succes? Wat is succes? Wat is een huis? Wat is een auto? Wat is dat? Wat heeft dat met een mens te maken? En dat is het pad waar ik gewoon me nu op begeef. En ja, dat maakt ook gewoon dat je kan stoppen met dingen en beginnen aan een nieuw leven eigenlijk. Ik ben 61, maar ik voel me 41. Goed zo. En als ik jou nu vraag, wat is jouw definitie nu op dit moment van het woord succes? Dat ik kan kiezen voor mezelf.
Nou, als je het mij vraagt, vind ik Ja. dat een hele mooie afsluiter van dit interview. Ik hoop dat mensen je een beetje hebben leren kennen zoals ik jou ken. En ik denk dat ze nog heel veel meer van jou gaan zien de komende tijd. Dank je. Nou, dankjewel.